Sandra, hoe ben je bij Let's Talk gekomen, dit platform? Een ten auto schrijft en omdat ik haar ken, heeft ze mij bijgehaald. Was in maart. Dat is een heel team Turken bijgehaald. En dat ze het uitgevoerd. Geweldig idee. En wij als dorp mensen, slecht horen mensen, heel blij mee zijn. Dank ze wel, het is heel leuk. Let us talk is een geweldige uitvinding, omdat doof en slecht oor de mensen kunnen het even brengen. Je kunt wel appen met de mobiel, je kunt mailen, dat zijn woorden geschreven worden. Je kunt het gevoel niet uithalen. Doof en slecht horen, de mensen moeten mekaars gezicht uitdrukken kunnen zien. Het kan via Let's Talk. Dus dat is perfect. Dat is inderdaad. Dat is inderdaad, inderdaad. Ik begrijp dat je doof geboren bent. Klopt, ja. Ja, want de melodie, hè, is anders. Je hebt het dus op een andere leeftijd aangeleerd om te praten. En je kan jezelf ook niet horen. Nee, absoluut niet. Ik hoor helemaal niks. Ik kan de bom achter me laten Help. ontploffen, ik hoor nog niks. Oh, er gaat iets mis. Er gaat iets heel erg mis. Wat doe jij eigenlijk in het dagelijks leven? Ik ben gepensioneerd. Ik ben 70. Hoe oud ik weer zo? Hoe oud ik weer? 70. Nee, 73. En mijn tijd. Ik Ik ben ben vroeger, heb ik al van alles gedaan. Verkoopdrukkerij is dat correctoren. Doven mensen hebben een taalgevoel. Ik heb een fotografisch geheugen. vast. Dus taal is echt mijn ding. Daar heb ik altijd mee gewerkt. Later ben ik tekstschrijver geworden. Vond ik ontzettend leuk. Heel lang door interviews afnemen, mijn auto hierin, mijn auto daarin. Het was geweldig. En tussendoor heb ik alles ondergefokt. Oeh, kijk nou. En 2 dagen ook gestudeerd. Wat zeg je, Sam? Wat zei je? Ik heb ook pedagogiek gestudeerd, omdat ik het interessant vond. Ik kan je redelijk goed volgen. Je moet eventjes omschakelen qua en dat precies. Het is net alsof je een vreemde taal hoort eigenlijk. Als ik jou hoor spreken. Maar ik vind dat ontzettend knap hoor. Als je denkt aan hoe kinderen eigenlijk een taal leren, hè, met veel voorzeggen, maar ook hun oren erbij. Och, want dat vind ik helemaal een wonder. Dat je dus, hoe weet je dat eigenlijk, dat die klanken goed zijn? Ja, ik begon laat met spraakles en bij doofheid werd laat ontdekt. Dus op het 7e, 8e jaar ben ik naar spraakles gegaan. En daar heb ik miljoenen keren welke klinker mee de klinker moet oefenen
grote spiegel, thuis urenlang. Andere kinderen speelden buiten, niks uit voor de spiegel. Worden toevallen letters voor het U. U, ja. Voor de concepten moeilijk. Heb ik heel moeilijk aangeleerd. En één ding kan ik nog het uitspreken. Dus so klein. Wat kan je niet uitspreken? So cola. Chocola. Nou, ik kan het wel horen hoor. Chocola, ja, ja. Chocola. Ja. Oh ja. Yeah. Ja, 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 ja. Nou, maar hoe waren je contacten met andere kinderen dan? He? Want zat je op een gewone school? Ik zat op een gewone school. Naast de geraniums. En de lucht ervan weet ik toch. Ja. Ik keek naar de juffrouw. Moest proberen maken te blijven. Ik begrijp je niks van. Dankzij je nu. Ik wil jou ook wensen. Ik wens jou een hele mooie droom toe. De droom van een open wereld. Nieuwjaar voor liefde. Geluk. Gezondheid. En vooral de droom. Dat de wereld weer open gaat. Dat we vrij zijn. Dat vind ik zo belangrijk. En dat wens ik u toe. En andere mensen. San, dan zeggen wij elkaar gedag. En dan zien we elkaar snel weer. Dankjewel. En nu wil ik even bedanken. Vond het gesprek leuk. Je hebt het graag gedaan. Dag. Dag.